Goedenavond. Ik heb 4 gedichten voor jullie. Ik begin met het toepasselijk genaamde Geen succesblues. Ik blijf het liefst in Brugge, bij mijn pooier en mijn honden. Anderen mogen in het spotlicht staan. Anderen zijn mooi. Anderen hebben stijve kuiven en onweerlegbare diploma's. Ik koop het liefst te krappe schoenen. Dan zie ik af. En afzien is boete doen. En boete doen is noodzakelijk wanneer je een hoer bent. Ik eet het liefst monochroom voedsel, geel en glijdend. Anderen mogen op restaurant gaan, anderen zijn gulzig, anderen hebben toffe strotklepjes en koddige bavetten. Ik drink het liefst witte wijn, dan word ik nostalgisch. En nostalgisch worden is minder gênant dan stikken in je eigen braaksel. Ik lees het liefst boeken van 19e-eeuwse Engelse mijnwerkerszonen. Welsh mag ook. Anderen mogen geloven in de nieuwe hype. Anderen zijn meelopers. Anderen hebben een onderbouwde mening en Russische quotes. Ik schrijf het liefst kwade, overdadige gedichten. Dan word ik gelezen. En gelezen worden is veel prettiger dan gefrustreerd te zijn. Maar sinds gisteren ben ik opnieuw aan het verliezen. Ik kan er tegen. Ik ben er goed in. Zelfs de jutezakwedstrijd, door mijn moeder gekocht voor mijn 9e verjaardag, moest ik weggeven aan guitige Lori, die nu in een interimkantoor werkt. En 's avonds klaagt tegen haar tropische vissen, omdat haar man het te druk heeft met het morsen op luiersexsites en foto's van tochtige alpaca's. Whatever floats his boat, zegt Lori dapper op het toilet. Ze heeft net een scalaar met lepreuze schubben doorgespoeld. Ze is haar guitigheid kwijtgeraakt. Ze denkt aan mij. Vorige week zag ze mij staan in de krant. Een mini-interview. Met een klein fotootje van mijn kop die soms meevalt op kleine fotootjes. Ze zoekt mijn contactgegevens op het internet. Ze mailt mij. Ik mail haar niet terug. Ik mail het liefst niemand. Mijn pooier zegt, houden zo. Dank u wel. Van het volgende gedicht vind ik zelf dat het een mooie titel draagt. Maar na de titel gaat het helaas bergaf. Ik vergeet soms dat ik vrij ben. Ik vergeet soms dat ik vrij ben om naar buiten te gaan en deel te nemen aan een eetwedstrijd. Of vrij om een winkel binnen te stappen en opgerolde anchovies te stelen. Maar word ik betrapt, dan eindigt mijn vrijheid niet. In het politiebureau kan ik hen wijsmaken dat een razende lommerdhouder mijn paspoort heeft opgegeten. Dat ik moeder van een wiskundig genie ben. Dat ik op een wachtlijst sta voor een nieuwe lever. Dat ik 3 merries bezit die Gina, Heidi en Clytemnestra heten. En dat ik nog nooit een gedicht heb geschreven.
Ik vergeet soms dat ik niet vrij ben om zomaar een huis binnen te stappen en een bed op te eisen. Niet zomaar een bed. Het beste bed in de minst kneuterige slaapkamer, met de properste ruiten en een gezonde kat op de vloer om mijn slaap te spinnen. Maar eerst een avondmaaltijd. Aan het hoofd van de tafel zit de patriarch. Verdraagzaam hoort hij mijn gedichten aan, terwijl de moeder mijn varkenskotelet voorkoudt. Mijn nieuwe zussen haten mij en mijn broertje heeft MS. Het is toch spijtig dat zelfs in dagdromen neurologische stoornissen en jaloerse zussen voorkomen. Ik laat het niet aan mijn hart komen. Ik val als een blok in slaap. En dank u. Even een adempauze inlassen, een sober gedicht, relatief sober. Ademloos. Toen je auto de tunnel indook, hielden we onze adem in. Dat hadden we zo afgesproken. Nog voor ik het licht aan het einde zag, had ik al opgegeven en 3 maal mijn longen gevuld. Maar zonder jouw adem naast mij voelde het alsof ze werden gevuld met natte aarde. Ademloos bereiken we de parking van een vijandige meubelketen waar je gerookte zalm op Zweeds brood kan eten, terwijl je kinderen of die van een ander verdrinken in een bad van ballen of simpelweg worden meegelokt. Je kocht een sofa voor je dochter die alle mysterie uit haar leven heeft gebannen en dus werkt aan winsten op varkenskoteletten. Het werd een beige sofa met rode spikkels waar je geen aanstoot aan kan nemen. Op de terugweg werden we bevangen door smog en weemoed. Jij door smog. Ik door beide. Dank. En dank u wel. Het is heel rap voorbij. Tot slot. Verander nog. Abracadabra in zijn slaap. Een man verleidt mij met een woordspeling. Hij is een pas ontslagen kraanmachinist. We nemen de bus naar de badstad waar ik leerde vechten. Vechten, tellen, stelen, lezen, schrijven, goochelen, turnen. De andere buspassagiers zijn jong en keurig. Ik haat keurigheid in jonge mensen. Ik haat keurigheid in oude mensen. Ik haat keurigheid. Mijn vader is keurig. Ik haat mijn vader niet. Hij staat op het punt om maagkanker te krijgen. De pas ontslagen kraanmachinist zegt: ik draag mijn moeder op handen. Toen ze 7 was, heeft ze een duiker gered. Gered waarvan? Vraag ik oprecht nieuwsgierig. Van zichzelf natuurlijk. We stappen uit de bus. De zee oogt oud en wellustig. Ik hou van wellust in oude mensen. Ik hou van wellust in jonge mensen. Ik hou van wellust. Mijn moeder is wellustig. Vroeger dacht ik dat ik mijn moeder niet graag zag.
Nu weet ik dat ik haar aanbid. We delen een wafel, we strelen een opblaasboot. De boot is lek, de wafel is teleurstellend. In een bunker bedrijven we de liefde. De pas ontslagen kraanmachinist klinkt als een gewonde reiger wanneer hij klaarkomt. Het is een afknapper. Na de seks valt hij in slaap. Hij zegt verscheidene keren abracadabra in zijn slaap. Dat vind ik grappig. Dank je wel. VPRO Poëzie draait helemaal om Nederlandse en internationale poëzie. Je vindt niet alleen interviews en portretten van dichters, maar iedere week lichten we ook een ander gedicht uit. Maak kennis met dichters en de mooiste poëzie en vergeet je niet te abonneren om geen enkele video te missen.